Goedemorgen allemaal. Ik sta hier met een boot. En die boot die drukt iets essentieels uit over dit congres. Wat, dat laat ik nog even in het midden, dat zullen wij zo dadelijk horen. Ik wil u in ieder geval hartelijk welkom heten bij deze eerste officiële dag van het congres. Mijn naam is Pieter Callier, ik sta hier namens het LGOG en ben vanmorgen de moderator. Gisteren heeft u een voorproefje gehad in Maastricht, dat in zijn diversiteit en aangereikte thema's een voorbode voor de komende dagen zal zijn. Vandaag wordt het congres officieel geopend. Het congres is georganiseerd door het Sociaal Historisch Centrum in Limburg, het Regionaal Landschap Kempen-Maasland, het Koninklijk LGOG, de provincie Belgisch Limburg, de Universiteit Maastricht en Rivierpark Maasvallei. Maar we hebben heel veel steun gehad van mensen die meedachten en instituties die het financieel mogelijk maakten. Die vindt u allemaal opgesomd onderaan het programma. Het is dus een congres dat gedragen wordt door velen. Ik wil er nu 3 uitlichten. Voor Rijkswaterstaat is dit met de archeoroute, waarover u in de infomarkt kunt inlichten. De afsluiting van het publieksprogramma rond de Maaswerken. Daarnaast is ook de steun van de provincie Nederlands-Limburg en de stad Maaseik van grote betekenis geweest. En we zijn daarom zeer verheugd dat de burgemeester van Maaseik en de gedeputeerde Gabriels, burgemeester Tollenaren van Maaseik en gedeputeerde Gabriels van de provincie Limburg het congres officieel willen openen. En ik geef nu graag eerst het woord aan de burgemeester. Goedemorgen, hartelijk welkom in ons mooi stadje, Eik aan de Maas, Maaseik. Eigenlijk zit je iets te vroeg, want wij plannen hier grote verbouwingen, als alles goed gaat met de prijzen en dergelijke. En dan zal er meer koeling en airco zijn, maar bon, ik hoop dat het vandaag zal meevallen. Ik heb begrepen dat gisteravond ook al heel heet geweest is in de zaal. Dat is dan het voordeel van mooi weer. De Maas, ja, voor ons uiteraard heel belangrijk. We leven met die Maas. De heel veel goede dingen die we daarvan hebben. Ook het toerisme dat eraan gekoppeld is. Maar ook natuurlijk de uitdagingen. Dat zal misschien nog wel ergens te sprake komen in de loop van het congres. Het water is natuurlijk voor ons belangrijk. We hebben ook de Bosbeek die door onze stad vloeit en die eigenlijk komt vanuit Genk, een waterscheid, de gemeente Waterscheid, de waterscheiding op het Kempisch Plateau. En dat zorgt natuurlijk ook voor soms ook wateroverlast. En sinds klimaatverandering, dat denkt men toch, en ik denk dat er veel dingen zijn die daar ook voor pleiten om dat ook te denken, weten we wat dat ook kan betekenen. En we hebben ook al herhaaldelijk problemen ook met het water gehad. Vorig jaar is het nog heel nipt geweest wat onze stad betreft, met overstromingen. Er zijn heel veel plannen die daar rond bezig zijn. Er moet veel over nagedacht worden. Wat kan wel nog, wat kan niet. Een aantal plannen om de Maas meer kansen te geven zijn heel belangrijk. Maar er zijn ook ingrepen die mogelijk ook nadelen hebben. Bijvoorbeeld een doorlaatconstructie die men wil maken om de Maas meer ruimte te geven en versneld in onze grote plas binnen te stromen en een andere bedding een stuk te kunnen nemen. Welk water krijgen we dan binnen in die mooie plas, die een zwemwaterplas is, waar ook gezeild wordt en windsurfen en dergelijke dingen worden gedaan. Dus er zijn ook bedreigingen die we moeten bekijken, heel wat zorgen. Maar tegelijkertijd natuurlijk ook heel wat mooie dingen met dat water. Onze stad is niet alleen dat water. We hebben ook ons mooi historisch centrum natuurlijk. Een heel rijke geschiedenis die heel wat gemeenten en steden hier aan de Maas gelegen natuurlijk kennen. Dit jaar vieren we Harlindes en Elindes, de heiligen die aan de oorsprong trouwens zitten van onze stad, met oud-eiken, Aldenijk. En ja, niet langer dan een aantal dagen geleden hebben we ook de bekende schilders Jan en Hubert van Eyck, ereburgers van onze stad, benoemd. We hebben dus toch al wat geschiedenis en wat dingen wat kan over verteld worden. Maar ik ga niet te lang praten, want jullie komen natuurlijk niet om naar mij te luisteren. Ik wil wel nog heel kort
een klein filmpje tonen. Want wij zijn ook, we hebben een wat nieuwe strategie voor de stad uitgezet. Daar is ook een nieuwe city marketing aan gekoppeld met een nieuw logo en een wat gedurfde baseline, Mazeik, het watermerk. We hebben een heel kort filmpje met wat impressiebeelden van onze mooie stad. En ik zou vragen aan de regie om dat misschien eventjes te tonen. Bedankt. Soms rol ik, traag, koel, zwoel. Snel, sneller, ik zet in beweging en geef smaak. Ik duw vooruit, laat je zachtjes drijven op het ritme van plezier. Ik verras, vlieg hoog, onbereikbaar en dichtbij. Ik stoom en geef zin in meer. Ik stroom en geef leven. Ik doe volop leven. Ik ben transparant, maar geef kleur en geur. En ik dans, doe dansen, springen, fietsen, rennen, lopen, sprinten. Ik wervel, kronkel, borrel, spetter, spat en plons. Ik ken geen grenzen. Ik verbind en vlieg voorbij. Seconden vloeien over in jaren. Maar de oerkracht in mij blijft eeuwig jong. Ik ben tijdloos. En soms ben ik lui. En breng ik kalmte, vriendschap en rust. Soms rol ik. Een beetje reclame voor onze mooie stad. Ik hoop dat jullie genieten van dit congres en sommigen die vanavond misschien een kunstroute meedoen die we ook hebben gelanceerd, die trouwens morgen pas officieel open gaat. Daar heb ik geen primeur mee. Dat is ook genieten, denk ik. Geniet van deze dagen in onze stad. Hartelijk welkom. Bedankt. Heel hartelijk dank, burgemeester. Nu geef ik graag het woord aan gedeputeerde Geert Gabriels. Ja, dank u wel. Dat was al onder de indruk van het filmpje, moet ik zeggen. Ik kom hier vlakbij vandaan, ik kom uit Weert, dus niet te ver weg. Ik kom een keer genieten van de stad Mazeik. Ja, voor mij is het een beetje een feest van herkenning. Ik kwam al oud-studiegenoten tegen van aardwetenschappen in Utrecht en mensen voor de Rood van het Limburgs en mensen die ik ken vanuit mijn periode in Weert als wethouder ook voor erfgoed. En toen ik het programma van vandaag zag, toen dacht ik, wow, dat is wel heel veel zitten en heel veel luisteren en heel veel informatie tot je krijgen. En wel heel divers, want ik zag, het gaat natuurlijk over de fysische geografie, de geologie van de rivier, terrassenkruisingen, terraslandschap, maar ook mensen die zich afvragen waarom dat in Zuid-Limburg onder het Lus Maasgrind zit op grote hoogte. Dat is natuurlijk heel boeiend. En ook over de ecologie, maar ook over drinkwater, over het grillig verloop van de regenrivier. En volgens mij is het heel belangrijk om die kennis met elkaar te delen en nieuwsgierigheid op te wekken. Want volgens mij, dat is altijd een drijfveer die ik in ieder geval heb binnen natuur en cultuur. Die zitten beide in mijn portefeuille, erfgoed en ook natuur. Om je telkens de vraag te stellen, waarom is dat zo? Ik denk dat erfgoed en verhalen en wetenschap, archeologie, cultuurhistorie, dat verwondering met zich meebrengt, maar ook kennis waardoor we ook de toekomst beter kunnen inrichten. En ik denk dat u vandaag heel veel informatie op dat vlak gaat krijgen. En ik vind het ook belangrijk dat mensen niet alleen maar bezig zijn met, wat doen mensen tegenwoordig allemaal? Sushi eten in het weekend en zo, en consumeren en allemaal andere consumptiedingen. Terwijl dat het heel belangrijk is ook om je bezig te houden met geschiedenis, met verwondering, met zaken die, klinkt misschien wat raar, de ziel voeden. En ik denk dat erfgoed, archeologie en datgene wat u vandaag te horen krijgt, daar een hele grote bijdrage aan zal leveren. Dus het wordt, denk ik, lang zitten, veel informatie, maar wel ook, denk ik, veel verwondering en veel kennis. En ik denk dat dat voor heel veel mensen ook voeding is.
Dus heel veel plezier. En overigens ook nog wel mooi om te zien dat al die organisaties aan beide kanten van Belgisch Limburg en Nederlands Limburg gewoon samenwerken om dit hier voor u neer te zetten. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Dus het is ook belangrijk dat die organisaties ook goed samenwerken en dat dit dan het resultaat is. Dus ik wil u een fijne dag wensen en we komen elkaar vast nog wel vaker tegen in het erfgoed, archeologie en monumentenveld. Dus tot ziens en in ieder geval een fijne dag vandaag. Hartelijk dank voor deze woorden. En dan nu de boot. Die boot komt uit het Historiehuis voor de Maasvallei in Elslo. En Guus Peters, streekhistoricus verbonden aan dat museum, zal kort toelichten wat dit voor boot is en waarom hij van belang is. Goedemorgen allemaal. Ook welkom hier in Mazeik. Ja, ik word gevraagd voor heel kort iets van de boot te vertellen. Waarom dat ze zeggen dat het kort moet zijn, dat is voor de mensen die me beter kennen. Ik zou hier wel best een hele dag u wat kunnen vertellen over de Maasvallei. Daarvoor nodig ik u uit voor dat verhaal eens een keer naar het Historiehuis van de Maasvallei in Elslo te komen. Wij vertellen het verhaal van de Maasvallei. Ik ben ook blij met dit congres, omdat het ook betrekking heeft op wederzijdse oevers van de Maas. Heel veel kennis wordt uitgewisseld, heel veel conclusies worden over en weer uitgewisseld enzovoort. Dat is heel belangrijk voor onze geschiedenis. En de Maasband met de boot staat er eigenlijk een beetje symbool voor. Voor degene die dat niet weet, de Maasband is een voormalig eiland in de Maas. Maasbamp, Beemt, tussen Urmond en ten bezuiden van Stein. Het was vroeger onderdeel van Leuth. Dat is al een teken dat het over de Maas heen gaat, de geschiedenis. En de Maasbanders die waren aangewezen op zichzelf, op niemand anders. En dat is bij overstromingen heel belangrijk. Dat heeft hun gevormd. Dat heeft ook de mensen in het Maasdal gevormd. In het algemeen uiteraard. En men moest zichzelf zien te redden. Men had geen communicatiemiddelen. En een van de reddingsmogelijkheden was een boot. Je hebt te maken met overstromingen, je hebt te maken met hoogwater. Overstromingen is iets ernstiger, want dan word je bijna weggespoeld. Maar hoogwater, daar konden ze vrij goed mee omgaan. We zetten de meubels hoog en men stelde het vee veilig en we gingen op de zolder zitten of evacueerden naar Stein. Maar zo'n boot, dat was het laatste redmiddel. Ieder huis in de Maasband had zo'n boot. Dat is eentje die nog overgebleven is. Wij hebben hem in onze collectie opgenomen. En die boot, het bijzondere daarvan is, die past door een deur. Met die boot konden ze het huis in en uit roeien. Om spullen op te halen, om misschien mensen die achtergebleven waren te verzorgen of beesten te verzorgen. En dat is weer een brug naar het heden. En ik noem het woord brug, want de Maasband is momenteel in een grote transitie vindt er gaande. Het gehele gebied tussen eigenlijk de Julianenkanaaldyk en de Maasband wordt helemaal vergraven. Dan komt een nieuwe Maasarm, wat feitelijk weer een oude Maasarm is. Die wordt opnieuw uitgegraven in het kader van de grindwinning, maar ook voor de veiligheid van de rivier. En dat is nu de boot herinnerd aan het leven dat de Maasband op zichzelf aangewezen was. Want de Maasband wordt nu wordt beschermd door stevige dijken, door de hoogwatergeul, maar ook door een brug verbonden met, die ook hoogwaterbestendig is met het huidige vasteland, om het zo maar te noemen. Dat is het belang van deze boot en daarom vind ik het ook mooi dat hij op deze plaats staat. Alsjeblieft. Graag gedaan. Heel hartelijk dank. En het laat zien hoe mensen zich aanpasten aan het hoge water en de overstromingen en de Maas. Een kleine huishoudelijke mededeling. Het zou fijn zijn als u uw mobieltjes uitdeed, want de spreker kan zomaar uit zijn flow raken als opeens de telefoon gaat. Ik wil nu eerst het woord geven aan Leo Tebbens.
Ja, misschien nog even een korte introductie op deze ochtend. We gaan ons vanmorgen bezighouden met de relatie, het hele congres, de relatie mens-rivier vanaf de prehistorie tot nu. En het zal blijken dat we daarvoor heel veel invalshoeken en disciplines nodig hebben. U vindt in het programma de lijst met sprekers en u zult zien dat het een duizelingwekkend pakket aan disciplines en invalshoeken is. En dat is landschapsgeschiedenis. Landschapsgeschiedenis kun je niet alleen doen, je hebt er iedereen bij nodig. Maar voor we ons op die relatie mens-Maas gaan richten, moeten we eerst de Maas fysisch begrijpen. Welke dynamiek vertoont de rivier? Aan welke natuurlijke krachten is hij onderhevig? Hoe gedraagt de Maas zich in Limburg? Daarover zal Leo Tebbens ons inlichten. Leo Tebbens is fysisch geograaf, verbonden aan het archeologisch onderzoeksbureau Baak. En hij is juist gespecialiseerd in de Maasdynamiek van de laatste 250.000 jaar. Het moment dat de eerste mensachtigen hier in Limburg waren. En hij is dus bij uitstek degene die ons hierbij verder kan helpen. Leo, ik geef je graag het woord.